Er was eens een lief, dapper meisje. Maar soms was ze zo treurig. Haar vader reisde heel veel, waardoor ze hem weinig zag. Haar moeder werd heel ziek en stierf uiteindelijk. Even later hertrouwde haar man met een weduwe, omdat hij weg moest voor werk en haar niet alleen wou achterlaten. Als de man thuis was, gedroegen de vrouw en haar dochter zich poeslief tegen zijn dochter. Maar van zodra hij weg was, was dit heel wat anders. Vooruit, laat je mij. Opstaan en aan het werk. Ja, stiefmoeder. En snel een beetje. En zorg maar dat het vuur van haar niet afgaat. Nee, stiefmoeder. Ik doe mijn best. Je moet niet alleen je best doen, je moet meer aan je best doen. Alleen je wist niet genoeg. Nick blaast om vuur van de haard aan te houden. Omdat zij het vuur van de haard aan moest houden en de assen moest opruimen, noemde ze haar assenpoester. Assenpoester, je moet mijn jurken strijken. Assenpoester, je moet aardappelen schillen. Assenpoester, je moet mijn haar krullen. Assenpoester, je moet de kat nog eten geven. Assenpoester. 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 Zoon, het wordt tijd dat je mijn plaats als koning inneemt. Mijn vader. Niets te maken. Ik ben niet meer zo goed te been en mijn geheugen gaat er ook op achteruit. En daarbij, een land heeft niet alleen een koning nodig, maar ook een koningin. Koningin? En vader, bedoel je? Jazeker, gedaan met de pret, paardrijden en jagen. Het wordt tijd dat je op zoek gaat naar een vrouw. Je hebt gelijk, vader. Het is de tijd dat ik op zoek ga naar mijn toekomstige vrouw. We geven een groot bal waarop alle meisjes van het koninkrijk zijn uitgenodigd. Ik hoop dat daar mijn toekomstige vrouw zal zijn. Ja, moeder. Er is een brief gekomen van de koning. Jullie worden uitgenodigd om naar het veld te gaan, maar de prins zijn koningin zal kiezen. Stiefmoeder? Ja. Maar je ook? Ja? Heb je jezelf al eens bekeken? De jurk is helemaal wit en zit vol met goud. Sorry, assenpoester, ik vind dit heel erg. Maar ja, je moet nog zoveel douches doen. En al had je een jurk, dan had je nog geen tijd gehad om naar het veld te gaan. Kom, Anastasia, we gaan een mooie jurk afgeven. Oké, dus we moeten er tenslotte fantastisch uitzien. Ja, Anastasia. Je moet mijn haren doen. Nu. En zorg maar dat het er fantastisch uitziet. Ja, en daarna doe je mijn haren, want onze haren moeten er prachtig uitzien. Ja, Drusilla. Ik wou dat ik ook naar het bal kom. Iedereen zal er zijn en ik zit hier alleen. Hallo, ik ben de goede fee. Waarom wil je mijn kind? Ik wil naar de paal, maar ik ben niet gaan. Zeker niet in deze kleuren. Ik zal erover zorgen dat je naar de paal kan. Maar hoe dan? Let maar eens op. Pippen de pas en de poef. Wauw, hoe? Dank u. Je ziet er peels gewoon bij het kindje. Dankjewel. Daar is het maar bij. Maar om het goed, om kort voor 12 uur wordt je jurk net zoals het eerst was. Dus je moet een palet klaar voor je daarna. Oké, dat zal ik doen. Dat beloof ik. Maar maak je maar dat je weer komt. Hop naar de bank. Dankjewel. Daar is het maar bij. Het is 12 uur, je moet weg. Maar wachter, alsjeblieft. Het past niet. Ja, dat moet lukken. Het lukt me wel. De beide zussen hadden het muiltje gepast en de prins wou vertrekken, tot plots. Weg, weg. Alsjeblieft, hij is ook. Maar natuurlijk, ga zitten. Wacht, ik zal het doen. Het past. Jij bent het meisje van mijn dromen. Ja, ik was het meisje waarmee je danste op het bal. Maar hoe? Dat kan niet. Afgepoest toch niet? Toch wel, ik wou het. Jij wordt mijn nieuwe bruid, mijn vrouw, mijn koningin. Assenpoester, wil je met me trouwen? Ja, dat wil ik. Heel graag zelfs.
Dan gaan we nu naar ons paleis, je nieuwe thuis. En zo loopt het allemaal heel goed af. Stiefmoeder en haar dochters moeten nu alles zelf doen in het huishouden. En Assepoester en de prins leven samen nog lang en heel gelukkig. Beide zussen hadden het muiltje gepast en de prins wou vertrekken, tot plots. Wacht, wacht, alsjeblieft. Mag ik het ook eens passen? Ja, natuurlijk. Ik ga weer zitten. Allee. Maar, dat is de kaal! Ik heb het al vanaf hier. Ja, ik heb het echt niet moeilijk doen. Kijk, hè. Vanaf dat jij... Mijn zoon. Het wordt tijd dat jij mijn plaats als koning inneemt. Mijn vader. Niet te maar, jongeman. Gedaan met plezier. Nee, nee. Jawel, jawel. Jij bent een koning, is niet alleen een koning. Mijn zoon. Het wordt tijd dat jij mijn plaats als koning inneemt. Mijn vader. Niet te maar, jongeman. Ik ben niet meer zo goed te been. Ik ga er ook al op achteruit. Inderdaad, want je moet nog zeggen van een koning, ik ben een koning. Een koning krijg ik niet alleen koning noemen, maar ook een koningin. Oké, dat kan ik wel. Mijn zoon, het wordt een feit dat je een plek had. Ja, goed. Jongen. Allee! Mijn vader, niets te maken. Ik ben niet meer zo goed te been en mijn geheugen gaat er ook al apart vooruit. En daarbij, een land heeft niet alleen een koning nodig, maar ook een koningin. Koningin, mijn vader, bedoel je dat? Jazeker, gedaan met het prins vaak bij mijn jaren. Ik heb niet op zoek naar een vrouw. Je hebt gelijk, vader. Het is tijd voor op zoek te gaan naar mijn toekomstige vrouw. We geven een goed bal. Ja, kom maar! Niets te maken, ik ben niet meer zo goed in benen. Koning, kijk. Jawel? Vertel jou, ik word direct van deze stress van. Zo, ik hoop dat je mijn plaats als koning inneemt. Mijn vader, niets te maken. Mijn plaats als vader inneemt. Als vader. Je moet mijn haren doen. Nu. En zorg maar dat het er goed uitziet. Ja, en mijn haar daarna ook, want onze haren moeten er prachtig uitzien. Ja, ik wil wel even doen. Ja, moeder. Dit is een brief van de koning gekomen. Jullie worden uitgenodigd om naar het bal te gaan in het paleis van de koning, waar de prins en koningin zal kiezen. Stiefmoeder, mag ik ook mee? Jij? Heb je jezelf al gekeken? De jurk is zonder kaas en het is helemaal goed. Sorry, Anastasia. Ik vind het heel erg. Ja, Anastasia. Oh! Werkt allemaal uit. Het is tegen mij. Ja, moeder. Er is een brief gekomen van de koning. Jullie worden uitgenodigd om naar het land te gaan. Die moet hier staan. Kom aan, jongen. Jongen, kijk dan naar je dan niet verteld. Dat is wel. Moet je het al niet weten. Ja, moeder. Jezelf al eens bekeken. Jurk, de volgende gaat er helemaal niet. Sorry, ik vind het heel.